Zo, in deze en volgende video's kijken we naar de natuurkundeopgave voor de schatklas van VMBO en HAVO voor natuurkunde. En we gaan over hoofdstuk 3 krachten. We beginnen met paragraaf 1. En waarom beginnen we dan niet met opdracht 1? Dat we alleen maar de opdrachten aan het eind van de paragraaf bespreken en niet die tussendoor. Vandaar dat we bij 4 beginnen. A-opdrachten zijn altijd weetjes, dus daar kunnen we snel doorheen, denk ik. 4. Krachten kun je niet zien. Wel de volgende van geven 3 voorbeelden van een gevolg van de werking van een kracht. Nou, ze staan hier. Auto die ingedrukt is na een botsing, een keeper die een bal wegstompt en je remt als je voor een rood licht staat. Nou, er zijn er nog veel meer natuurlijk. 5. Neem de tabel van hieronder over en vul de juiste eenheid. Nou, volume heeft natuurlijk als 1 symbool de hoofdletter V, snelheid kleinletter V. A, dat is de oppervlakte, hoofdletter A, tenminste de versnelling is kleinletter A. Tijd is klein letter t, temperatuur is groot letter t, afstand is s. Neem de volgende zin over en vul de ontbrekende woorden in. De zwaartekracht is recht evenredig met de massa. De evenredigheidsconstant heet de zwaartekrachtsconstante, of ook wel gravitatieversnelling genoemd. En is op de maan kleiner dan op aarde. De constant is ook aan gelijk van de snelheid van een, hier staat FM grafiek, is trouwens ook een VT grafiek trouwens ook. De veerkracht is recht evenredig met de uitrekking. De evenredige constante heet de veerconstante. Voor een stugge veer is die constante groter dan voor een slappe veer. De constant is ook gelijk aan de snelheid van een kracht tegen uitrekking grafiek, FU. Voor een bepaalde stof is de massa recht evenredig met het volume. De evenredigheidsconstante is de dichtheid. De constante voor goud is groter dan die voor zilver. Dat kun je opzoeken in de Binas. De constante is ook gelijk aan de snelheid van de MW-grafiek. Massa tegen volume. Nou, 7. Rangschik de volgende achter van grootte. De kleinste als eerst. Geef ook bij in welke richting dat die werkt. Nou, de zwaartekracht bijvoorbeeld van een massa van 1 kg op aarde is 9,81 newton. De spankracht van een touw bijvoorbeeld met een massa van 3 kg als voorwerp stil aanhangt is 3 x 9,81. Dus dat is 29,4, dat is deze. En die is omhoog trouwens. Die andere is naar beneden. De normaalkracht van een vlak oppervlak van een voorwerp van 2 kg als die erop staat is 2 x 9,81. En dan omhoog natuurlijk, dat is 19,6 newton. De veerkracht die een veer op een bal, als de veer 6 cm ingedrukt, als de veerconstante 600 newton maal meter is, dat is dus 500 maal 0,006, dus dat is 30 newton. En dat is langs de middellijn van de veer natuurlijk. De zwaartekracht op een voorwerp met een massa van 5 kg op de maan, dan moet je de zwaartekrachtconstante van de maan meten, die is 1,6. Dus dat is 5 x 1,6 is 8 newton en die is natuurlijk omlaag natuurlijk. Blijft zwaartekracht, hè. Dan teken in een MV-diagram de grafieken van zilver en goud nemen met een maximale volume van 1 kubieke meter. Moet je natuurlijk opzoeken wat de dichtheid van goud en die dichtheid van zilver is. Die kun je vinden in de Binas. Het zijn natuurlijk metalen, dus dat is volgens mij even uit mijn hoofd totaal 8 als ik even uit het hoofd zit. Nou, dan kun je dus opzoeken van oké, een volume van 1 kg voor een zilver heeft dus een massa van iets meer dan 10. En die van de goud heeft die massa van iets meer dan bijna 20. Nou, en dat is natuurlijk, zijn natuurlijk rechte lijnen, want de massa is recht evenredig met het volume. 9, teken van de volgende situatie is alle kracht op het voorwerp, geeft de kracht in de juiste verhouding weer. Een kist op de grond waar iemand tegenaan duwt, maar die toch stil blijft staan, dat betekent dus dat er een, je duwt er dus tegenaan, maar de wrijvingskracht is even groot, die is tegengesteld gericht. De kist die blijft ook gewoon netjes op de vloer staan, dus er werkt wel een zwaartekracht op. En er werkt ook een normaalkracht op, en die is ook even groot, die heeft elkaar precies op. Een voetbal op het moment dat de speler hem wegschopt, die heeft natuurlijk natuurlijk een grote spierkracht, ook wel enige wrijvingskracht, maar die is kleiner. De zwaartekracht en de normaalkracht zijn weer gelijk. Weet dus dat die bal waarschijnlijk horizontaal gaat weg. Wat natuurlijk niet bij staat, is dat die speler kan ook een beetje schuin tegen die bal aantrappen. Maar ja, goed. Een rugbybal op het moment dat het in het hoogste punt over de doellat gaat.
Daaronder gaat hij eigenlijk met twee krachten, namelijk de zwaartekracht en de wrijvingskracht van de lucht. Die zijn ook allebei getekend. Dus je ziet, spierkracht heb je niet, de maalkracht heb je ook niet. Dus vandaar dat die er niet zijn. Je zet een 110 op een weegschaal. De weegschaal geeft 8,9 kilogram. Berekend aan de zwaartekracht van de grond. Nou, dat is F is mlg. Massa maal gravitatiebestand. Die is 9,81. Je bent wel 7a van de minas. Ja, 87 newton. Leg uit de grote normaalkracht is. Als die hond niet door de weegschaal zakt en niet gaat zweven. En dan mag je vanuit gaan dat hij gewoon op die weegschaal blijft staan. Is de zwaartekracht natuurlijk even groot als de zwaartekracht. Maar dan omhoog gericht. Dus ook 87 newton. Neem dan tabel 310 over en vul naar berekening de ombrekende waarde in, maar gebruik van de binas. Oké, hier zie je alcohol 80 vierkante centimeter. De dichte van de binas kun je opzoeken, is 0,80 x 10 tot een derde newton of zoiets. Kilogram per meter. Nou ja, die twee met massa is dichter bij volume, dus die twee met elkaar vermenigvuldigd. Moet je van die volume moet ook even kubieke meters maken, dus moet je vermenigvuldigen met 10 tot de min 6, dus zeg je 80 maal 10 tot de min 6, maar 0,8 maal 10 tot de 9e is 0,64 kilogram. Dat geldt natuurlijk voor kwik. Dichtheid is al gegeven, massa is ook gegeven, moet je volume, massa is dichter maal volume, dus volume is massa gedeeld door dichtheid. 1,3 gedeeld door 13,5 maal 10 tot de 3e, nou ja, krijg je dus hier de waarde. Hier hebben ze hem in newton per vierkante centimeter gegeven, maar je mag hem natuurlijk ook in vierkante meter, kubieke meter geven. Volume is kubieke, geen vierkante. Massa van constantaan moet je uitrekenen. Dichtheid van constantaan kun je natuurlijk opzoeken in de binas. 8,9 tot min 2. Tot de tweede was 9e bestaat. Ik kan het niet zo goed lezen, het is een beetje onduidelijk, maar in de binas kun je het ongetwijfeld opzoeken. Nou ja, hier staat even kijken. Massa is 0,12 decimeter. Moet je natuurlijk kubieke meters maken. Dan moet je delen door 1000. Dus 0,12 maal 10 tot de min derde maal 8,9 maal 10 tot de negende. Ja, 1,1 kilogram wordt het dan. Deze stof. Hier heb je de massa en de dichtheid. Moet je het volume uittekenen. Volume is massa gedeeld door dichtheid. 285 kilogram gedeeld door 2,7 maal 10 tot de 8. Nou ja, fijn. Nog maar 11 vierkante meter. Welke stof zal dat zijn? Moet je in de binas kijken. Een stof die deze dichtheid heeft. Nou, blijkbaar is dat alleen aluminium. De valversnelling G heeft op iedere planeet en op de maan andere waarden. Zoek in binas de maan van de maan op 1,63. Dat voor mij staat er wel 31. Ja, terwijl staat er ook bij. Wel 31. Meet per seconde kwadraat. Heb je op de maan meer, minder of evenveel spierkracht dan vergeleken met de aarde om een voorbeeld massa van 1 kilogram vast te houden? Minder natuurlijk, want de maan trekt minder hard. Heb je op de maan meer of minder of evenveel spierkracht dan vergeleken met de aarde om dezelfde 14 centimeter uit te trekken? De veerkonstante blijft gelijk, of die nou op de maan is of op de aarde, dus dat maakt niks uit. Dan teken een FM-diagram voor de aarde en voor de maan. Dus massa tegenover kracht. Nou, op de aarde is 1 kilogram 9,81. Sorry, 1 newton komt overeen met 9,81 newton. Dus 0,1 komt overeen met bijna 1 newton. En dan komt bijna 2 newton. En op de maan is dat natuurlijk 1 kilogram komt overeen met 1,6 newton. En natuurlijk is dat echt even reden vandaar dat het echt lijnen zijn. De snelheid is hier dus 9,81 en hier 1,63. Als je de richtingscoëfficiënt bepaalt. In figuur 3.11 ziet de grafiek getekend van twee soorten weerstandskrachten die tijdens het rijden op een auto werken. FWR is de rolweerstand en die andere is de luchtweerstand. Oké, de rolweerstand is blijkbaar constant, maar de luchtweerstand is afhankelijk van de snelheid, want die staat horizontaal. En de kracht verticale auto rijden met een constante snelheid van 15 meter per seconde berekenen dan de motorkracht. Moet je naar 15 meter per seconde gaan natuurlijk, moet je de rolweerstand afrezen, die is 100 en de luchtweerstand, ja, maar, nou 115 staat hier, dus dat komt samen is dat dan 215 natuurlijk. Als je constante snelheid hebt, moet die rolweerstand en die luchtweerstand overwonnen worden met een even grote kracht, dus de motor moet dan ook 215 newton leveren. Je wilt met een snelheid van 30 meter per seconde rijden en berekenen hoeveel procent de motorkracht dan moet toenemen. Oké, even aflezen, bij 30 newton is de rolweerstand nog steeds 100 en de wrijvingsweerstand is 485, dus samen is dat 585.
Oké, het was 215 newton, dus 585 gedeeld door 500 geeft dan de percentuele toename. Hier staat dat de toename 370 is en de toename van 315 is al 122%. Dat doe je door de 370 waarschijnlijk te delen op de 215. Ja, dat geeft dan een toename van 122%. Je kan ook 585 delen door 215, krijg je natuurlijk 272%. En dan is de toename natuurlijk ook 172%, want je begon natuurlijk met 100%. 14. Een massief kubusvormig blok marmer met een ribben van 38 cm op de vloer. De afstand tussen de vloer en het plafond is 275 meter. Iemand pakt een veer met een lengte van 1,42 meter. Een veerstand van 1,9 kN per meter, dus 1300 Newton per meter. En maakt die veerbast aan de bovenkant van het blok. Je pakt aan het onderuit en bevestigt aan het plafond recht boven het midden van het blok. Maak een schematische tekening van de situatie. Nou, dat is hier gedaan. De zwaartekracht werkt naar beneden, de normaalkracht werkt omhoog en de veerkracht werkt ook omhoog. Oké. Gaan we een beetje naar of de zaak loskomt van de vloer. Nou, de lengte van de veer die wordt dus 275 min 0,8 is 237 meter. En dan is hij dus uitgerekt, want hij was oorspronkelijk 1,42 meter, 0,95 meter. Die wordt uitgerekend. Hoeveel kracht is daarvoor nodig? Veerconstante maal uittrekking. Veerconstante is 1300 newton per meter maal die 0,95 meter, dus 1235 newton. Oké. Wat is dan de zwaartekracht die op dat blok werkt? En dan moet je natuurlijk eerst het volume van het blok weten. Breedte, lengte van breedte maal hoogte. Dus 0,38 maal 0,38 maal 0,38. Nou, hier heb je het antwoord. Dat vermenigvuldigen met de dichtheid van marmer. Die vind je in tabel 3 van de binas. Dat is deze waarde. Nou, hier wordt het uitgerekend, 148 newton. En FZ is helemaal G. G is 9,81, terwijl 7A. 148 kilogram en 9,81 is 1453 newton. Hey, dus de zwaartekracht is 1453 newton. De veerkracht is 1235 newton. Veerkracht is dus kleiner dan de zwaartekracht. Dus de blok gaat niet omhoog. En de restverschil tussen die twee wordt dan natuurlijk geleverd door de normaalkracht. Ja. Oké, C. Is je antwoord... Ja, bereken dan hoe ver de blok omhoog gaat. Dat is er niet. Is het antwoord nee, bereken dan de normaalkracht van... dat is het verschil. Dat zei ik al, 1453 van 12 van 35 is 218 newton. Oké, in de volgende video gaan we verder met paragraaf 2.